Yotari is Jamboree on the Air Radio Internet. En onze scouts gaan dit weekend communicatie maken en zoeken met scouts over de hele wereld. Dat betekent ook aan de andere kant van de wereld? Ja, ook aan de andere kant van de wereld. Dus voor scouts over de hele wereld is het derde weekend van oktober is Yota Yoti weekend. Waarin ze dus chatten en contact maken met scouts ergens anders op de wereld. Jullie zijn aan het chatten met? Met scouts uit andere landen. Hebben jullie al contacten gehad? Ja, zeker. Ja. Met wie? Welk land? Ik al met Frankrijk. En Senegal, iets achter daar. China, Frankrijk en Zwitserland en zo. Wij houden de boel een beetje in de gaten. Wij vinden als we 22 kinderen online loslaten, dan toch wel af en toe een oogje in het cel moeten houden. Dus we hebben hier ook een scherm staan waarbij we in de gaten houden als ze zich niet gedragen en ze worden eventjes ergens uitgegooid. En als ze iets te enthousiast zijn, dan spreken ze daarop aan van, goh, het is niet fijn als je alles in hoofdletters typt. Of als je dat te veel dingen achter elkaar spamt, dat is ook niet fijn. Gedraag je een beetje en dan komt het eigenlijk altijd wel goed. Jij bent hier vanmiddag mee om radio te maken. Wat hebben jullie vanmiddag al gedaan? We hebben net een muziekquiz gedaan, waarbij je het nummer moet raden, de artiest, en moet zeggen of het chromosoom is of niet. En dat wordt uitgezonden? Ja. En dat wordt live uitgezonden via onze site. Dus we streamen het via onze site. Dus mensen thuis, de ouders bijvoorbeeld, kunnen live meeluisteren met wat hier allemaal gebeurt. We hebben een stukje film opgenomen en wij hadden het idee om K2 en K3 na te spelen. Dus we zijn nu bezig met clipshots die we achter elkaar kunnen plakken, alsof we ook K2 zoekt K3 hebben gedaan. Jij zit hier te monteren. Is dat nieuw voor je of doe je dit wel vaker? Nee, dat doe ik al jaren. Al jaren? Ja, ik ben er ook voor opgeleid. Dus mag ook wel dat dat kan. Jij bent een specialist vandaag. Nou ja, specialist weet ik niet, maar ik weet tenminste hoe het werkt. Dus dat is wel handig. Ja, er zijn eigenlijk verschillende programma's nog naast de communicatieprogramma. Dus ze maken modelvliegtuigen in een workshop. Ze maken mozaïek van rietjes. Hier achter ons hebben we een springkussen waar ze zich op kunnen vermaken. En een kampvuur waar ze marshmallows kunnen roosteren. En in het bos, in Sparrenrijk, doen ze ook nog steeds spelletjes. Alle scouts die doen alles vandaag. Dus die wisselen eigenlijk de hele dag door. Zodat ze een keer in het bos zijn, dan een keer chatten, een keer radio maken, tv. Iedereen komt overal aan bod. Alle filmpjes blijven op ons YouTube-kanaal staan, dus die zijn nog ook na de Yotari te bekijken. En alle informatie over onze groep en over de Yotari vind je op onze site www.scoutingbokstel.nl. Dank u wel dat u heeft gekeken naar dit programma. Ik hoop dat u het leuk vond. En kijk volgende keer zeker weer naar K2 zoek K3.